De tuin in de winter. En niet zomaar in de winter, nee, een pak sneeuw. Kijk, ik heb voordien de regenton zekerheidshalve leeg laten lopen en omgekeerd. Want met -10 of nog lager, geen goed idee. Kijk eens even, wat een mooi gezicht. Dat maken we niet vaak mee. Vogelhuisje. En de voetstappen in de sneeuw van de katten. En ik heb natuurlijk de vijver geprobeerd een klein beetje sneeuwvrij te maken, zodat het licht erbij kan. En kijkt u eens, de oleander helemaal ingepakt in zijn winterjas. Nou ja, nog een paar dagen. Volgende week gaat het weer wat minder worden. Kijkt u eens achter in de tuin naar de coniferen. Schitterend. Dit wilde ik u toch niet onthouden, dames en heren. Tot de volgende keer bij In de Tuin bij Henk.